Welcome. This is the energy vibration um, for the full moon for the month of juli 15 tot en met augustus 15. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun, bedankt voor de positive energy vibration. Eindelijk is de licht goed. God, ik weet niet wat is met de licht hier. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun. Niet vergeten om te crosswatch. Om te zien wat komt op van de vrienden. En jullie kunnen ook anderen helpen om te weten wat zit in hun huis. Laat ze even gaan kijken naar zijn eigen zijn. Als het een vuur, lucht of een aarde mensen. Dit is die full moon lezing van de vis, kreeft en schorpionetje. Bedankt voor al de leuke berichten wat ik heb gekregen. En voor de positive energy vibration. Now, this full moon is from 15 juli tot 15 augustus. It is a rare full moon. It is the bok full moon. En dat is de verandering van de season. Now, als we gaan even kijken voor de zonnemensen. Dat is de mensen dat was geboren overdag. Het is zeer positief. Je gaat met de flow. Het is goed voor jullie watermensen. Omdat je gaat met de flow. En wanneer ik zeg watermensen is dat je bent een vis, kreeft of een schorpionetje. Oké? Ik praat niet over de luchtmensen. Nou, niet vergeten dat jullie krijgen best wel verandering. Maar voor de zonnemensen, het is zeer positief en zeer krachtig. In de outcomes, het is de conjunction van je gaat jezelf empowered. En dat is zeer positief, omdat wat gebeurt is dat je begint te zien, te verstaan wat gebeurt en dat soort van issue. In de energie van de bestand, de destiny van wat moet gebeuren in deze tijd. Het is zeer positief ook, omdat er is een semi-sextile. En de semi-sextile is goed, omdat in deze tijd zit je gewoon jezelf om even te relaxen in deze tijd en bekijken dingen van een onder view. Voor de moon mensen, het is zeer positief, een semi-sextile, krachtige energie voor jullie moon mensen. En jullie zijn de mensen dat is geboren tussen de tijd van de nacht, oké? Dus dit is krachtig, dit is positief, het is krachtig, het is goed. Wat je moet hier verstaan van deze issue is dat daar komt verandering in je leven. En het is positieve verandering, oké? Dus dat is zeer positief voor jullie mensen in de sens dat er is een tijd waar je neemt tijd om even na te denken over bepaalde situaties in je leven en bepaalde issue. Nou, we gaan even kijken alle huizen. En iedereen heeft 12 huizen in je geboortechart. En met deze 12 huizen, er is verandering dat komt op iedere volle moon. Okay? Iedere dag is daar wat nieuw verandering. Als we kijken de eerste huis vanzelf, daar is best wel verandering van de eerste huis vanzelf. Het kan in career, ik ken dat sommige van jullie besloten om een andere career aan te gaan nemen. De energie van Mars is iets, je loslaten iets in je leven. En je voelt jezelf opnieuw waarderen. Dus je gaat even iets loslaten in het leven en je gaat jezelf opnieuw waarderen. Ik ken dat je besloten om iets te beëindigen en de karakteristieken of zo, of je besloten je dieet te veranderen. En je gaat beter voelen omdat je krijgt een renewal van energie. En dat is best wel zeer, zeer positief.
Als we bekijken de tweede huis is de huis van je bezetting. Daar komt verandering hierin. Dus het is een beetje geluk in de verandering van je bezetting. Omdat de transformatie dat Uranus brengt, het is positieve verandering. Je moet gratitude hebben voor de verandering dat gaat binnenkomen. Omdat je krijgt een nieuw sens van misschien je wil een nieuwe bank, je wil iets nieuws, je wil nieuwe kleding, je wil studiefinanciering, dat soort van ding. Het komt op voor jullie en het is zeer, zeer positief. Wees dankbaar voor wat je hebt en wat je gaat krijgen in deze full moon. Dus het is best wel een positieve full moon voor jullie. Als we gaan even verder, hebben wij in de derde huis de huis van de perception. Heb je mee te maken met de Leo's. En je perception komt op over iemand dat je bent in een relatie met. Sommigen van jullie kunnen in een quest gaan om even een relatie te starten met de Leo's. En sommige van jullie gaat even bekijken om je relatie. Je gaat even op quest als dit is de juiste relatie dat je bent in. Is dit de juiste persoon voor jou? Dus je gaat jezelf even vragen. Oké, dus je bent op een quest om jezelf even te vragen. Is dit de juiste persoon en de juiste relatie? De vierde huis van family heb je mee te maken met Neptune. En dit is echt raar, omdat dit is over je buiten aarde family. Dat betekent dat je de paste gids en dat soort van ding. Dit is de energie, dit is de situatie. De gids, je overlijden ouders, dat communiceren met je via de droomtime. Als je bent een moonmensen, je intuïtie, je psychic wordt zeer, zeer sterk in deze periode. En dat is best wel goed. Zeer sterk in deze periode en dat wordt best wel goed. Dan hebben wij de energie van de house van passion. We hebben Saturn en dit is goed. En met Saturn heb je te bidden. Je hebt te bidden. Bidden hierover, whatever the issue is. Als je kan je passie niet vinden, bidden hierover om even open op je passie. Maak wakker je passie. Dat dingen dat maakt je zo passionate over wat je doet. Dus het is een tijd dat je gaat even vraag stellen aan je gidsen hierover. En dat gaat je in een positive alignment van energy even gaan krijgen. En dat is best wel goed, omdat je besloten even om te vinden wat is het dat je voelt jezelf echt passie. De passie van wat je voelt komt over. Nou, dit is zeer positief voor jullie Nederlandse. Vanwege dat Jupiter komt op in de kunstenaar, de hart, de kunstenaar, de schrijfster. Het is een goed periode vanwege dat wijsheid. Heel veel belangrijke informatie komt op. En dit is de tijd van wijsheid, omdat je krijgt heel veel wijsheid. Je bent op zoek, je gaat iets creëren en je krijgt gewoon goede ideeën. Dus en deze goede ideeën gaat je heel veel geluk naar je toe brengen. En dit is zeer positief. Heel veel geluk brengt deze nieuwe creative activity op. Ik ken kunstenaar, ik ken voor de schrijftenaar. Het is gewoon goed, het is positief, het is een goede tijd. Nou, in de huis van relaxatie, je heeft de energie van de Pisces. Nou, jullie Pisces krijgen verdriet, oké? Verdriet. Misschien ben je op vakantie gegaan, je hebt iemand ontmoet en de vakantie is over. Daar is verdriet. Voor de rest van jullie
wat hier is gebeurd is dat je hebt verdriet, misschien heb je geen tijd voor jezelf, omdat het is zo druk. Dat soort of issue, dat soort of energy, dat komt op met de energie van de 7 house. Dus dat is in je eigen krachten van de birth chart. En dit is best wel goed. Dan in de 8th house. De 8th house is de house van de Schorpionnetje. En het is best wel positief in relatie, in je huwelijk, in je intimacy. Het is gewoon tussen deze dagen, 15 juli tot en met 15 augustus. Whoever dat je komt in aanraking met, in de intimacy, het wordt goed. Als is je soulmate, je twin flame, je huwelijks, maar dit is meer, het komt op als de huwelijks, de relatie, de intimacy level is zeer krachtig en het kan dat jullie zijn op vakantie, dus er is meer seks, dus dat kan best wel de issue en wat is daar, but it is positive. In de 9th house heb je Pluto en het heeft mee te maken met informatie. Het is de opzoek en sommige van jullie komen achter iets. Vergeven is de sleutel, whatever the issue is of was. Vergeven is de sleutel en dit is best wel positief. Dit is goed alignment van energy, omdat vergeven komt op, whatever the issue is. Je gaat de mensen vergeven, je laat het los en je gaat even weg. De 10e house is de house van de steenbok en de stier is hier. Now, wat gebeurt hier is dat de steenbok en de stier, deze zijn goede mensen om even te connecten met als vrienden, soulmate, tweeling en dat soort of ding. Het is zeer positief, maar daar is de mysticism. Nou, met de mysticism, het heeft mee te maken met mensen die gebruiken negative energies of lower energies of love magic of that sort of a issue. Nou, je kan verwachten van de stier dat deze mensen dat doen. Maar de repetition, your repetition, daar heb je de energie van de steenbok en de stier dat gaat je helpen. Nou, de stier kan zeker tegen jou. Je kan love magic, candle magic of zo doen. Maar de steenbok is, die gelooft gewoon in de natural manier van de flow van energie. Maar de stier kan je even zeggen, hey, wil je iets anders krijgen? Wil je dit doen? Wil je dat doen? En de stier wil je begeleiden op dat weg. Nou, het is op whoever je bekijkt het, dat voor meneer whoever je het kijkt, is whoever je het uitzet. 11th house is de house waar je komt. Je komt tot het eind van de Latijn met de geliefde. Of met liefde. Het is zo, het is sommige van jullie. Vraag jezelf, is daar niks anders? Je bent in de positie van despondency. Dus de vrije mensen en de mensen die zijn eenzaam of alleen staan, dat is de house dat ga je effect vanwege doordat je gaat even jezelf vragen, is er daar iemand daar voor mij? Weet je, waarom kom ik niet tegen de persoon? Ben ik niet open genoeg? Dat is de vraagstel dat gaat even opkomen aan jullie. Dus hier is de tijd waar je gaat even bekijken hoe dingen rond jou zitten en wat ben je op zoek wanneer het komt op met de liefde, want dat is een issue dat gaat even opkomen. Nou, de 12th house is de house van de vismensen en het is tijd voor jullie, omdat jullie zitten in een despondency factor en het is tijd voor jullie om even genezing te vinden. Oké, genees jezelf van een issue, van een situatie. Het is de house van surrender. Laat los.
van een issue. Laat los van this issue. Whatever the issue is, vraag voor genezing. Laat los van de issue. En dan ga je even zien, whatever the issue is, je gaat het even surrender. Je geeft het op en je laat het los. Oké? En dat is best wel goed. Dus whatever and whoever de bepaalde issue komt in je leven in deze tijd, je gaat even een resolutie even gaan opzoeken. Dat je laat gewoon bepaalde issue en bepaalde situatie achter jou. Je besluit, hey, voor mij, dat is het. En je gaat gewoon weglopen. En soms is het best wel vragen voor genezing voor iemand, jezelf of een issue dat je hebt met iemand. En dan laat je los. En dan ga je even zien hoe positief dat is uitgekomen. Dames en heren, ik moet best wel zeggen namaste, tot volgende keer.